Kwart na het medisch oren kwam de vertochte, een blanke vrouw, verzorgingshuis Donia hier in Sint-Niek binnen. Vrouw van Aalsen-Battinga wie op dat stuit dwaande maar een puzzel. Dan komt hij binnen en die zei, hij jou bellen, want ik kan hem bellen. Ik zei, dat kan ik, maar dat jij net. En nou ja, toen zei ze wat om me heen. En toen zei ik, wat is eigenlijk de boodschap? En toen was ze vet. Wij zijn behoorlijk schrokken. Uw bewoners zijn behoorlijk schrokken. Maaiwerkers, ikzelf trouwens van wat er hier passeerd is. De persoon die te dienen had, hoe kwam die op de mensen oer? Heel betrouwbaar. Ze zijn zelfs op een gegeven moment, de bewoners hebben allemaal sprutsen. Ze rook zelfs lekker. Ze zeggen netjes uit, praten vloeiend Hollands. De vertochte kwam het verzorgingshuis gewoon door de voordeur in. Op een moment dat een protte bewoners op bed liggen. De vrouw kon daar toch makkelijk kamers binnenkomen en sieraden meenemen. Het gebouw zelfs, als je dat afsluiten gaan, dan kan dus ik bezoek, familie, buurtbewoners, hun eigen sociale netwerk, kunnen dan dus net hier zijn inkomen, die moeten eerst ombellen en die zullen dan naar binnen gaan. Dat willen we net. We willen hier op een locatie wijzen dat mensen die ik in en uit erin kennen. Zelfs dat budget dat zo'n mensen direct binnenkomen kunnen. Ja, dat is weer. Maar je kent nooit 100% dichttimmeren, hè? Donia hier maakt het gebruik van camera's. De beelden van justermiddag zullen onder politie worden. Bij vrouw van Aalsen-Battinga is uiteindelijk niet mijn naam, maar toch is ze lilk. Ik vind het verschrikkelijk. Zo, ik kan mezelf nog redden, maar als je dat hopeloze bed lezen en dus komt hij in en je kunt alle laden lezen, nou dat vind ik net leuk.